deze nieuwe video. Ik ga weer verder meteen met het team podcast. En als je de vorige video weer. Ja, die had ik net nog even snel gezorgd dat die wordt geüpload. Excuse me! I'm in need of medical attention! Ja, die medic luistert niet. Ik word door een serieuze teammate. Nee, ik snap niet meer. Ik word heel random gekild. Ik word constant gekild. Waarom moet ik gekild worden? Alleen er is echt gewoon niks veranderd. Dus ja. Oké. Ik ga meteen in enemy veranderen als ze hier zijn. Je kan gewoon backstabben en dan heb je ze in de rug gepakt. Oh ja, de turret. Omdat ik naar die turret kan. Lukt dit soms niet. Slecht potje begonnen. Dit potje was al een paar. Dit minuutje al wel begonnen. Doei. Ik word als een agent. Ik ga ze backstabben. Increase velocity by 26 units. 3, 2, 1. Ik kan zien wat gebeurt. Kijk of... Oh, ik heb wel punten gekregen. Control point enabled. Get out and capture it. Ja. Let's go! Waarom ga je niet met mijn rocket even schieten en meteen weepam? Zo was hun ook. Alert. Our control point is being... Alert. Set alert. Our control point is being captured. Alert. Set a control point is being contested. Hey! Incoming! In de normale heb ik meestal engineer gespeeld. Omdat het nu niet kan. Zo makkelijk omdat ik niet meer spullen heb. Dus met die spullen wel fijn. Excuse me! I'm in need of... Stop! Come on, man! We have secured. Vaak moet je vooral de heavy ook wel healen, maar als de andere teammates ook gaan heeft, Excuse me! I'm in need of medical attention! in de tijd ben dat ze vallen. Medical attention! Excuse me! I'm in need of medical attention!
daar een sniper heb. Gaat die. Haha. Ah nee! Oké, boe. Ja. Kom denk ik wel een keer terug wanneer ik dat ding heb. Denk ik. Ik denk wanneer ik voor de volgende video hierna misschien doe. Ik denk wel dat hij al online is. De video, weet ik niet. Ik weet nooit met iets. Ja. Weet ik nodig. The mission is done in 60 seconds. Vraag nooit spits met ik tenzij ze vragen. Excuse me! I'm in need of medical attention! Bang. About 30 seconds. Mission is over in 10 seconds. Excuse me! I'm in need of medical attention! 4, 3, 2, 1. Victory! Oké, nu mogen we alle enemies killen en krijgen we extra spul. Mission begins in 10 seconds. Prepare to capture the enemy's intelligence. 5, 4, 3, 2, 1. Begin. Ik heb meteen een agent gevonden. We hebben een agent. Ik ben een agent. Hij ik zo. Muis die spy. The enemy has captured our intelligence. Oeh, wat een zin. Maar dat zeppel, bel, deed. Weer aanvallen. Voor de scout. Ik kan extra wat zichtbaar blijven door het knop. Hij weet echt niet wat ze meemaken. Nou, lekker teleporteren. Nu neem 2 agenten. Ik wil niet switchen dan. Kan ik een verdedigingsklasse worden? Ja!
Building a sentry. Hoe lang moet ik dit overleven? Zeg niet lang. Dank voor betaal, nu kan ik het houden. My sentry. My sentry's down. Zit daarboven. I'm building a sentry. Ik moet nog even bouwen. Als er nu iemand komt, dan zap. Medic! Sniper. Hoeveel? Oh. Ik denk dat ik wel terugkom wanneer ik genoeg heb. Misschien heb gekocht alvast. Dus ja, en ik kan niet goed editen door dit knippen van video's. Dus doei, tot later.